Rustig aan, hè? We moeten de bal houden. Er zijn bern uit gezinnen die het heel dreig gaat. Er is maar één toske wastel tussen, bij wijze van spreken. Er ben geen kleding, er is echt helemaal niks extra's. Die moeten echt rondkomen van minder dan een beetje. Eén keer per jaar worden die bern in de wattenlijn. Terug het hele eiland. De brandwacht komt met een demonstratie. Ze maaien op een reddingsboot mee. Alle restaurants op het eiland kiezen te plek voor een meal. De supermarkt jouwt voor de hele week lekkers. Dus die hebben dan echt 1 week dat alles kan. En deze ben onderdakbieren zo'n week, dat is ik. Ja. Volkshegens. Ja, prachtig. Dat jet bij ons. Ja. Verscholen in de bosk van Hoorn op Schielge laat die enige nog oerbleune volkshegensskwallen van Nederland. Schielger alloon. Na een week vieren ze haar 20-jarige bestaan. Met oren volkshegensskwallen maar die heren opgienen in een groter verbond, bleef Schielger alloon zelfstandig. Maar is doel om zo dichter bij het oorspronkelijke idee van volkshegensskwallen te blijven. En daar jaren benamen dichter bij de Friese taal en cultuur. Een uur met een streepje naar rust. Maar dan heb ik nog In 2003 maakte Johan van der Zee van Friesland Doc een film over volkshegensskwallen Schielger met de titel Van een betere naar een orenvroot. Bij Amarijn Scheveke, die zo'n 2014 hier de leerling heeft en daarmee verantwoordelijk is voor de bedrijfsviering en de toekomst van dit unieke plak, zeggen we die documentaire waarom. Maar de vraag, wat is er verloren in die 15 jaar? Hoe gaat het nou? En hoe zocht zij de toekomst? Schielge eind 2003. Volkshegensskwallen Schielgerland had Nienke Bout van communicatiebureau Zinnetaal uitnodigen om te praten over een nieuwe presentatie. Op wij naar een smol voor de volkshegensskwallen. Nou, juist Jon eventjes bezocht om een Fries woord te vinden voor smoel. Maar we zijn er nog net achter. Dus misschien dat we daar van de morgen op goede ideeën komen kunnen. Wat moet dat voor sfeer hebben? Wat willen je wezen voor de meesten? Het moet eigenlijk één idee wezen, want anders kan ik net maar één idee naar voren komen. En dat is net herkenbaar voor de meesten. Misschien wel voor de meesten niet hier alles wist, want die weten van nou, het is een fijn gevoel. En die hebben er nog wel ideeën bij. Maar als je naar je meesten interesseert wil om hier te komen, wat moet je dan zeggen? Schielge was vlak na de oorlog het plak voor een nieuwe volkshegensskwallen. In die tijd een plak om te praten over een betere wereld. De Friese Nationale Jongerij nam de voorstap. Zij wordt er vooral over de bedriege positie van het Friesk. We zijn vanzelf voortkomen uit die taalbewegingen. Die jongerijn wekker meidje voor Friesland. Voor de moois van Friesland, maar ook voor cultureel en vooral taalkundig. Die oude volkshegensskwallen, die oude stichting, Friese volkshegensskwallen, die weer ente op een verzuiling. Daar moesten van alle mensen, van alle gezenten, moesten daar in het bestuur zitten. En dat avanceerde niet. En ze hebben geen geld. Dat is nog heel iets, hè? Maas begon bij mij maasgymnastiek. En dan werd eten. Dan werd praktisch werk. En dat werd er in Schielge prachtig. Want dat werd al jaar onderstoot met zon en zo wat. En dus die bunkers die moesten kleermaken worden. En het moest er een beetje zo dat je net altijd in het zon ziet. Maar ook dat er paarden kwamen. En die hadden die jongens en famkes hadden die al jaar maken. En met die gingen we echt de kuier in. Maar dan gingen we Frieske vrij onder hem. En dan gingen we speltjes. En we gingen kafetten. En schrootpapier. En dat verkochten we. Met al jaar Friese spreuken erop. Gingen naar de boot daar. Daar deelden we de Friese vlagjes uit.
En we gingen bij de huizen langs om even te vertellen dat ze Fries en vrijlezen moesten. Dat heeft ze zelfs zo stom west dat we dat die hadden. Maar die skilgers woonden daar net. Die stoerskilgers die woonden er niks van binnen. Nee. Nog heel tijd net. In 2003 had Nienke Bout de discussie op de volkszegerskwallen aardig aan de gang. Wat voorkomt met het uit in deze tijd? Als je minderheden hebt, dan ben wij een minderheid. Ja. Dus wij hebben een verbinding met oren die ik een minderheid ben. Dat hebben we. Ja. Daar ben ik voor het zoeken, dat wij een verbindende functie hebben. En wat zou dat dan wezen? Het is nieuwsgierig, het is een beetje geheimzinnig. Wat geheimzinnig. Twee mogelijke jochtingen springen eruit bij de discussie. Mat de volkszegerskwallen een podium wijzen van minderheden in Europa, of mat ze vooral profiteren van het unieke plak op Schilge, de Oren Vroot. Dat hij hem al je dienen, dat hij hem een beetje oerzet in een reclameslogan. Met mooie foto's van deze omjouwingen van de volkszegerskwallen zelfs. Hij hem toch inspireren litten. En daar hij hem een reclamekreet bij betracht. En toen wien je hem eigenlijk al een beetje bezig met welk beeld moet de meeste nou van is hij. Eigenlijk ben je daar dan toch al mee bezig. Ja. Ja, want ik heb zo'n van, er staat bij een Oren Vroot, staat er onder bij. Dat is een prachtige foto van het complex onder de dam. Ja. Beelden in een bosk is dan Oren Vroot cursus. Een groot succes. Viertaal Nederlands. Als ik hier kom, als ik van de boot afga en ik zie de Schelling, ik zie eigenlijk de vuurtoren al, dan heb ik al iets van een soort van thuiskomen. Terwijl het mijn thuis helemaal niet is, maar ik kom hier, vroeger kwam ik hier ook al veel kamperen. En als je hier komt, er is een soort rust. En je voelt dan ook die rust. En de eerste keer had ik dat sterk, dat je allerlei dingen moet, zoals je in het Westen. Je moet altijd, je moet dit, je moet dat, je moet zo. En als je hier komt, dan daalt er een soort rust over je heen. En ik wil dat altijd wel een beetje houden, ook als ik thuis ben. Ja, dat is wel de kracht van de volkszegerskwallen. Dat mensen je thuis binnen en je thuis vieren. Dat vind ik altijd wel een heel bijzonder. Ik echt op van. Ja. Want we hadden natuurlijk een sobere accommodatie. Hè. De kamers binnen het heel luxe. En daar gaat het dus echt net om. Het gaat erom dat je hier mij koor binnen. En dat je hier net in die haastige vraag van thuis van alles matten en hoeven. Maar mij koor even. Ik merk niet dat het de Friese volkszegerskwal is. Ik vind wel dat ze het fantastisch georganiseerd heeft. Maar of het met Fries te maken heeft, dat weet ik niet. Podium voor Europese minderheden. Maar dat het worden? Van de volkszegerskwallen, om daar een taak in te hebben? Ja, en gewoon een podium waar een plak. Waar mensen naar mij komen om, en je hoeft naar mijn vrienden te wijzen. Het maakt wel spetteren van oneenigheid. Had de volkszegerskwallen op dit moment dat plak ik? Of zou dat beter kennen? Nee, dat had het eens net. Nog net. En maar wie het zo? Of mat het zo? Nou, het had een schofje zo geweest dat er vanuit de volkszegerskwallen een grote verbindingen waren met andere minderheden in Europa. En dat is op die andere manier dat wijven, dus in elkaar zakken. En het resultaat ervan was dat je nog heel lokaal aan de gang bent. Nou, en dat Op het bestuursweekend in 2003 werd net alleen het discussiëren over het nieuwe smoel. Het nieuwe programma moet ook vastgesteld worden. We zullen zomaar het aantal cursussen uitbreiden kunnen rond 35, want iedere keer krijg ik vaak aanbod van verschillende cursussen. Maar dan, ik wil toch graag een beetje qua aantal op hetzelfde niveau houden, anders dan kunnen wij het gewoon met elkaar net behappen. Nee is een programma Oerdans AC. Dus dat zit eigenlijk al het doen ze erin. Er zit ook natuurlijk een beetje natuur in, beleving van de natuur. Maar het is echt toch een beetje meditatief doen ze.
Hoe kom je nou op een Frieske volkshegerskwallen te leren om oerdans te doen? Ja. Nou ja, voor mij is de volkshegerskwallen toch een plak om te wezen. Ik ben er gewoon vroeger een soort west. Dus ja, het is een noffelijk plak om te wezen. Het eiland is prachtig. Een beter plak kun je eigenlijk net vinden. De zee hier, de wolken, de loft. En past het erbij? Soks? Bij de volkshegerskwallen? Ja? Ja, het is heel puur. En de volkshegerskwallen, voor mij. Het is de kern, echt. Ja, het is puur. Maar dat hoeft net ook christelijk Fries te wezen. Want dat is het idee wat ik er altijd van hier, van die volkshegerskwallen. Ik hoor het net. Het is voor mij de eerste keer. Maar het oornoemt je wel. En ik vind het een prachtige combinatie. Maar vooral met het eiland. Dat heeft je een beetje in de waai zitten eigenlijk. Sorry. Dat heeft je een beetje in de waai zitten. Dat het net zo bekend wie. Dat het voor een liedgroepje wie. Zeker. Van Friesen. Ja. Ja, dat is echt spietig. Want ja, er zijn 600.000 Friezen. Dus dat is helemaal net een liedgroepje. Als maar een liedpad van hier al hier komen zo, dan kunnen wij voorlopig nog wel even vooruit. Maar ja, het is het imago, ja, wie toch wat, ja. Maar het is een geitenvolle sokken, hè? Wat zweverig. Ja, van een liedgroepje. Ja. Elitair misschien, vroeger in het begin. En ze had er ook nog keusjes bij dingen, hè? Dat slingerde alle kanten uit. Maar niet wat dreig. Ja, dat wie wat lastig, ja. Mooi. Zo'n je zie de 121 wel even voor een krijgen wollen van Volko. Nou, we hadden van de morgen dus al even gewoon over hoe je naar je werk te gaan. Dat je elkaar vertellen van hoe je rechts aanmatten en rechts uit en zo verder. Maar nou van de middag wil ik het even over de vakantie hebben. Friesk is van oudsher natuurlijk misschien wel het wichtigste punt geweest van waarom de volkshegerskwallen hier begonnen is. Dus alleen nog al daarom past het ook. Maar nou ja, je kan er net omheen en je mat het ook broeken. Dus maar het volkshegerskwallen, je zoon, ik zei ze kinderen, zangcursus, past in een wat commerciëler opzet programma. Het is nog wel een jurencursus, €1500. Ja, het is natuurlijk, het is een jurencursus, maar er is verlet van. Hè? Want het komt alle jaren weer waarom. En ja, het is een heel intensief programma, want de meesten die zitten hier twee keer 4 dagen, is het 10 dagen. Dus 10 dagen cursus trouwens 2 meesten. Maar dit is inderdaad een orengroep. Dit is een groep. Deze cursus wordt haast altijd betalen door de werkjouwer. En wilst al uw orencursus en ben haast al hier voor particulieren, zeg maar zeggen. En wat voor rol speelt het Friesk in orencursussen? Nou, bij Gelieks, we hebben vanzelfs de simmerkampen, hè. Dan hebben we nog het schreeuwen van levensverhalen met Atje van der Veer. Dus er zijn creatieve Frieske programma's. Die binnen het recht. Met de motorbolvreun is dat. En heb ik ook een cabaretgezelschap gezien. Ja? Ja, Shesa. Zes wat? Toen wij zo aan de gang waren met het smol van de volkshegerskwallen, het gezicht van de volkshegerskwallen, dan ben je gewoon bij ermee aan de gang. Ja, waar binnen wij eigenlijk en waar hadden meer zijn verlet van? En dat willen wij net plot en keel doen. We willen toch onze eigen sfeer toch blikken litten. En wij kwamen dan uiteindelijk uit op een soort centraal motto van een orenvrood. Nou weet ik wel, daar kreeg ik wel van alles en nog wat instopje. Maar zouden wij dan naar Boeten komen, met gewoon een nieuwe folder voor de klanten, voor de accommodatie, hopen we dat we daar dan ook de sfeer die hier is, dat we die dan toch overbrengen kunnen. Nou, we gaan hier zo in. Daar zitten dus ontzettend veel mogelijkheden voor vlinders, omdat het daar luw is. We hebben een Sint-Jansvlindertje dus. En we hebben een bruin zandoogje. Die moeten de anderen nog even zien, het bruine zandoogje. Oh, ja. Een bruin zandoogje. En de koevink, ja, die hadden we gezien. Hele mooi hoor. Ja? Om even op iemand hem op zijn hand zet of zo. Kijk. Come on. Daar zit hij stil. Nou gaat het over vlinders.
En de vorige cursus, een periode van Indikdier, dat ging over de historie van Friesland. Heel ver terug. Dat kan ik niet indenken. Ja, dat zit meer in de lijn. Ja, maar zij streven nou volgens mij naar de Orenvraat, hè, dit schilgeest. En daar past dit natuurlijk wel in. Daar past het wel weer in. Ze hebben ook een keer, ja, ik heb nog een tweede keer geweest. En toen ging het heel erg over het eiland zelfs. Over het eiland, ja, qua natuur en wat er al te bieden heeft. Vooral qua natuur en historie. Die twee elementen pakten ze toen. En dat wie ik heel nieuwsgierig. Ja. Maar Johan, het idee, de volkszegerskwallen valt van Sint-Johan. Nou, ik denk, zij moeten op een gegeven moment het toch qua programmering inklaaien dat ze toch mensen horen die er net af willen. Ja. Dan weet je, oh, daar komt hij uit. Ja. Nou, van daaruit trek je van onder naar boven een lijn. Ja. En dan ga je in dat ritme. Ja. En in dat trucje met dat schuine, met die hoek. Ja. Want het lijkt nu dat het schip bijna de bovenop ligt. Nee, dit moet nog dan moet je even feller. versterken dan. Ja. Maar dat is wel prettig dat je weet van... Dit is het plak dat alles begonnen is. Voordat de volkszegerskwallen in Hoorn uiteenzetten, kwam de jongelui al bij elkaar in de Wierskuun bij Aasterijn. Dwars door de boerderij heen. Ja. Daar moet je rekening mee houden. Dus als ik eerst gewoon maar die eerste horizonlijn opzet. Precies. En die Zet hem heel zachtjes op. Ja. En trek een horizonlijn. halve doelen die wie op het eiland. En toen ontdutst die de wierskorren. En ja, dan de lijn wint strieën. En dan weer de wierskorren, die weer in twaan. Dan weer een heel groot kleed in de wierskorren in de midden. En dan, jongens, dan moest het spul scheerden worden nog. Hè? Dus toen kreeg je de famkes aan de ene kant en de jongens aan de andere kant. Dan ging het dus het kleed naar onderen in de midden en dan weer het prachtig scheerden, want dan hingen je ze net bij elkaar. Nou, en daar hebben we een heel soort willen gehad. Jeetje, ik schrik me echt. Ja, nooit. Mag ik eerst? Rennen hoor je. Ik heb maar gewoon de eerste keer. Nou al? Dit is leuk. Hallo! Ik ben een maand geleden ontmaagd. En we hebben het al meerdere keren gedaan. Maar ik kom nog steeds niet klaar. In het begin maakte het me niet zoveel uit en dacht ik van laat me zitten, ik kom niet klaar, laat me zitten. Maar nu wil ik het toch wel eens een keer weten. Wat doen we nou verkeerd? Een orgasmeloos meisje. Het antwoord, we weten het al hier. Hoi! Hoi! Hoi. Nog een keer. Hoi! Je doet niks fout hoor. De meeste meiden komen niet klaar door een penis in hun vagina te voelen. Oh nee! Nee! Een orgasme begint bij je clitoris. Nou ja, het zielvuur is meer als je in bosken niet verveelt. In bosken niet verveelt. Nou ja, het zielvuur is meer als je in bosken niet verveelt. De ondergrond van alles wat wij doen is dus eigenlijk dat wij met elkaar bezikje het liedje een functie houden te letten in de maatschappij. Dat we dus heel tijd streven naar grotere geheel, grotere concepties, grotere structuren. En daarbij dan het liedje vaak vergeten wordt. En dat is dus vaak de ondergrond van alles wat wij hier aan cursuswerk doen. Is het nog zo? Nou, dat denk ik wel. Alleen de accenten ben wel wat verlijn. En het verlezen van die accenten had misschien wat een beetje met de belangstelling om die volkszegerskwallen heen voor de dingen die je aanbieden. Had denk ik wel wat een beetje met de mensen die nou de volkszegerskwallen besturen en runnen. En aan de ene kant heel begrijpelijk, aan de andere kant vind ik dat ik wat een spietig aan jou, dat er een aantal dingen die ik van mij doe heel weg te winnen, dat die nou wat naar de achtergrond rijdt.
Het instituut Volkshegerscholen is vermoord steeds maar omdat de oerheid er geen subsidie meer van Jan wil. Dat is een heel verhaal, dat hoef je net te doen, maar de oerheid vond het net nodig. Die zei dat ik ben gaan plakken met mensen met elkaar praten kunnen over eigen toekomst, daar hoeven wij geen subsidiëre instituten voor. Het feit dat deze Volkshegerscholen net subsidieerd is op dit moment zijn behoud. En daardoor kan zij teruggaan op een paard waar de oren stopje moesten. Is het nog een volkshegerschool? Ja. Van mij is een volkshegerschool een plak waar mensen bij elkaar komen om met elkaar te praten over haar eigen toekomst. Een podium. Wij gaan ook krijg maar vakantie in Noorwegen geweest en we hebben onderwijs verschillende volkshegerscholen jongen. En ik ga in de jaren 80 een keer een excursie maken met collega's van de Nederlandse Volkshegerscholen op uitnodiging van de Noorse zusterorganisatie om haar eens op te zitten. En ik had dat een geweldige reis doen. En doe is uw zijn. En ik denk net dat dat verhoren is, dat de Volkshegerscholen in Scandinavië, maar zeker in Noorwegen, een instituut is dat tussen de gewone schoolopleiding, legere school en voortgezet onderwijs en de maatschappij. En dat een soort jongelui de verkiezen om dan een jaar lang naar zijn Volkshegerscholen te werd ze dus eigenlijk wat kleermaker worden voor de maatschappij. En werd ze zoveel bagage krijgen dat als ze dan uit die Volkshegerscholen bijkomen en een plakje zitten in de maatschappij, dat ze bagage hebben om kiezen te kennen. Dit wil ik wel, dat wil ik net, hier steen ik voor, daar steen ik net voor. Zo zou ze in Nederland kennen? Ik weet het net, ik zou het weten waarom net. We gaan een lekker mooi waar wetterspul, man. Dus hier mooi, hè? Maar is een heel fijn bekerke van zee hierheen om de amer te vullen. Daarvoor ga je hem 15 minuten. Ja, ongeveer. En je mooi in het rennen mooi een bekerke. Ik werk op de Volkshegerscholen, die maakt maar de tijd mee. Je kan net altijd maar stiekem blijven in de jaren 50. Dat weer een hele oren tijd en nu ben de tijd een oors. En ik denk dat je daar ook in mij matten. En ik denk dat er ook verlet van is van zo'n plakje als de Volkshegerscholen die oren vrood is en het mensen even een stapje te bek nemen kunnen, even concentreren kunnen. Wat ben ik, waar wil ik staan in deze vrood en dan weer maar naar je energie de vrood instappen kunnen. Ik denk dat het heel wichtig is en dat de Volkshegerscholen daar echt een grote rol in spelen kan. De mensen die de Volkshegerscholen nou besturen en runnen, komen elke maand bij elkaar in Ljouwert. Op de laatste keerkomsten klinken de woorden van Betse Stierstra terug. Het is echt net dat in je over hoort, denk ik. Dat zei van, we zitten net op een goede koers. Ik vind juist dat we daar heel goed naar de tijd maar gongen men juist. Dat steert goed. Dat onderdeel. Dat hebben we goed benut. En daar hebben we echt de ideale locatie voor en de ideale omstandigheden hier op Schielge. Om die functie deel te zetten. Maar ik denk dat het als Volkshegerscholen in deze tijd daar net bij litten kist. Dus dat is inderdaad schimast hoe de meerschap best uit voortkomst. En hadden we nou verleden hier de discussie over het smoelsjuggen. Iedereen daar nog behoorlijk zwier ontilt of onhecht aan die boon. Dat we daar op een of andere manier inhouden. Als het 50 jaar weer omsjosten en de soort dezelfde programma's doen, dan zullen we zo'n mensen meer op hele Volkshegerscholen hebben. Nou, dan niet voor de dwaarden wat dit wel kent. Ik bedoel, het is je maakt mij in de maatschappij. En dat brede podium, we hadden natuurlijk, en we zijn er al langer mee bezig als Joert en Moon, ben we daarover aan het praten van hoe krijgen we daar dat podium weer? Nou, dan kerst dus het beste, bij alles wat het organiseren is, kerst het beste ergens bij aansluiten. Wat er niet is bij een organisatie, stel de Friese Academie, als dat hindergiet zei van nou, wij zijn van plan om zo, dan sluist ergens bij on en dan denk ik dat mensen wel komen willen. De discussie gaat erop. Maar de orenvraat staat voorlopig voorop.
Er is een jaloers wijfje bij gezet. Misschien krijgen die vrouwen ruzie om dat mannetje. Ja. Ondertrog en dan de roehinnen dus. Ja. Oké. Oké. Wat dit plakje wat wij nou binnen, met dat bos en die zee en die duinen. Wat dat jouwt, dat zeg ik toch als een soort bron, als een soort wat je daarmee kennen. Nou, dat broeken we hielendal. En mag je dat aan volkszegerskwallen nemen? Ja, dat vind ik wel, want je doet dat voor de mensen van alle leeftijden van het hele leven. En het leven is echt een soort van squallen, maar het is echt vakantie natuurlijk. Het is ook wel eens minder waar. Maar ja, daar broeken wij dat voor. En Frieske volkszegerskwallen? Ja, een Frieske volkszegerskwallen, maar wel helemaal iepen. Dus net alleen voor het besluiten Frieske roensje onder elkaar, want daar word ik altijd een beetje eng van. Maar iepen, dus het is voor Friesen dat die hier haar thuis vielen, maar ook voor net Friesen meer mijn oortaal of van oorkleur. We komen nu wel heel erg uit een fase van een oerlevingsstrijd. Waar echt de oudere fjouwer hier nou alles op alles zetten matten om er te wezen überhaupt als volkszegerskwallen. Nou ja, het feit dat er toen een discussie viert is van of het nog goed, welke kant maar we uit. Ja, betekent al dat er toen net volle vet meer onder de bonken ziet. Maar nu kunnen we wat verrommen zieghelje hier en kunnen we dus ook weer nadenken over de inhoud. De volkszegerskwallen zit in het bos. Het is een heel smoek plak, maar soms denk ik, ja, het had te goed verstoppen west en ik naar binnen takeerd west als organisatie. Ja, en dat moest echt iepen. En dat doet nog vertuten. Ja, gelukkig kan ik zeggen dat we nou een zo'n organisatie binnen. Ja. Lieve Annelies, ja. Tot jullie, hè? Oké. Wat ik heel graag wil, is weer aansluiten meer bij de Frieske instellingen. Dus wij willen er wezen van de Frieske culturele vrouwt, maar dan moet die deed zaak vielen om hier heen te komen. Dus wat kunnen je hun dan bieden? Nou ja, dat plak van thuis komen.